ben nu bij kaart nummer 11 en dat is de roede. Dat is deze jongen. De roede. Dat is deze jongen. Wat is daarop te zien? Ja, eigenlijk niet veel. Er zijn twee soorten roedes te zien en in het medaillon zie je een klaverboer. Het is een zwarte kaart zoals je ziet en hij is gematigd negatief. Nou, wat betekent dat gematigd negatief? Hetzelfde als de vorige keer. Gematigd negatief betekent dat de kaart zich aanpast aan de andere kaarten. Mochten daar heel veel positieve kaarten zijn en liggen, dan is deze niet zo ontzettend negatief. Ja, negatief, wat is negatief? Maar dan past hij zich aan en dan is de boodschap niet, dan is het wat milder, zeg maar, laat ik het zo zeggen. Het betekent natuurlijk niet dat als er zeg maar negatieve kaarten omheen liggen om deze, dat er dan, het is juist de bedoeling dat je dan wakker geschud wordt en dat je dan daaraan kan werken. Want dat is de bedoeling van de Lenormand kaart. Om je inzicht te geven. Nou, ik zelf gebruik deze vaak. Die vind ik heel erg mooi. Ook de roede. En ja, een korte beschrijving van de roede. De roede die komt vaak in de legging voor als je zorgen en problemen hebt. En als het op het moment een strijd is in je leven. Dat is wel vaak waar die voor staat en waar die ook vaak voor in de legging komt. En wat ook zo is dat je hem ook vaak wel ziet als de strijd, ruzie is thuis en dat je kan helemaal opgefokt zijn eigenlijk. Het kan ook te maken hebben met een machtsstrijd of een dominantie, de partner dominant is, daar kan die ook allemaal voor staan. Hij kan ook staan voor drugs, staat hij ook wel eens voor, deze kaart. En dus soms betekent het juist, en dat is dan weer de andere kant op als er positievere kaarten bij liggen, dat je doelgericht bent, dat je doelgericht bezig bent. Dus dat je goed alles onder controle hebt en dat je echt werkt naar een doel, een streven wat jij graag het liefste wil. Je bent assertief en je kunt goed voor jezelf opkomen. Dus dat is dan weer de andere kant van de roede eigenlijk. De roede in je dagelijks leven. Nou, op dit punt in je leven kunnen er problemen zijn. Je kunt in een verhitte discussie zijn geraakt. Of dat je last hebt van dat iemand jou aan het pesten is. Laat jij je overroelen door dominantie, door iemand die jou onder de duim wil houden. Wees eerlijk, heb jij dat op het moment? Zou je daar iets aan willen doen? En zo ja, weet je, wat zijn de plannen en wat ga je daaraan doen? Durf je grenzen in ieder geval aan te geven. Dat is wat ik ook wil zeggen. Durf je grenzen aan te geven. Dat is echt heel erg belangrijk. Want als je dat niet doet, dan weet de ander ook niet dat hij of zij zo doet. Want als jij dat nooit tegen jou gezegd wordt dat je dominant bent of wat dan ook, dan en je hebt het zelf niet in de gaten, hoe moet je dat dan weten? Dus mensen willen ook graag helderheid en weten waar de grens ligt bij de ander. Nou, oké. Wat ook kan is dat je in een juridische strijd ligt. En dat je heel veel in de stress zit. De levenslessen die je hieruit haalt, maakt je krachtiger en om in de toekomst andere beslissingen te kunnen nemen. Oké, tip. Nou, is het even spannend bij jullie? De relatie? In de zin dat jullie ruzie hebben, dan kan het goed zijn om te ontladen. Het biedt een kijkje in het nemen van hoe jullie relatie er op dat moment uitziet. Schiet niet in de verwijten en vraag hem naar wat hij van de relatie vindt. En wat verwacht hij van de relatie? Luister in plaats van verwijten. Word even rustig. Of ga even mediteren of even zen. En daarna vraag hem wat hij van de relatie verwacht.
Dus in plaats dat jij helemaal als een dolle hem helemaal gaat van oh, je hebt dat niet goed gedaan en dat niet goed gedaan. Nee, je gaat vragen, wat verwacht jij van onze relatie? Dat is een hele andere insteek dan het eerste. Want als jij dat doet, dan heeft hij ook het idee van hé, oké, zij heeft ook begrip voor mij en ze wil ook graag mijn standpunt weten. En we zijn gelijken in plaats dat we geen gelijken van elkaar zijn. Schiet dus niet in de verwijten, staat hier, wat ik al zei. En vraag hem naar wat hij van de relatie verwacht. Dat is echt heel belangrijk. Wat mist hij en hoe kunnen jullie dit samen oplossen? Dus samen kijken hoe je dat kan oplossen. Luister naar wat hij te vertellen heeft. Dat is dus echt heel belangrijk. Dat je hem niet in de reden valt als hij tegen je aan het vertellen is van hoe hij de relatie anders wil. Laat hem gewoon even uit hem uitpraten. Schiet me niet meteen in de vlekken van ja, maar ik heb dat. Nee, want dat eerst even gewoon even luisteren. Wie weet kunnen jullie door weer aandacht voor elkaar te hebben eruit komen. En wat ook heel erg leuk is of fijn is, als je gewoon ook echt tijd aan elkaar besteedt om weer leuke dingen te gaan doen samen. Dus dat je even die problemen parkeert voor wat ze zijn. En dan ook echt tijd voor elkaar vrijmaakt. Want dat is ook vaak dat je dan weer nader tot elkaar komt en weer het gevoel krijgt van in het begin eigenlijk, hoe de relatie toen was. Persoonlijkheidskenmerken. Nou, iemand die vrij somber is. Ook vaak aan de treurige kant van het leven, zeg maar. Dat hij de treurige kant van het leven bekijkt. Het kan zijn dat hij in een transformatieperiode zit. Dat kan ook. Iemand die ook, maar dat kan ook de slang voor getrokken worden. Als je in een transformatieperiode zit, dan kan het ook zijn dat je de slang trekt. Maar goed, dat is even nu niet aan de orde. Nu trekken we deze. En dat is dan ook een transformatieperiode. Iemand die ook wel dominant kan zijn en manipulatief. Nou, dat zei ik al. Deze kaart, persoonskaart, deze kaart kan staan voor een jong persoon met het sterrenbeeld ram, leeuw of boogschutter. Dus hij staat voor een jong persoon met het sterrenbeeld ram, leeuw of boogschutter. De kaart komt ook voor als er een daderrol wordt aangeduid. En dat kan slaan op de relatie waarin je zit. En iemand die dus een zwaarmoedige kijk op de wereld heeft. Wat voor baan past bij je als je deze kaart trekt? Nou, dat gaat vaak over juridische functies, zoals een notaris of een rechter of een advocaat. Er kan ook een deurwaarder mee bedoeld worden. En het kan zeker ook staan voor werk in de sport. Werk in de sport, ja, dat is weer een andere uiterste. Lichaamsbeweging, handwerk of een pioniersfunctie. Iets wat jij dus als eerste opstart. En wat mensen nog niet goed kennen. Of voor een fysiek zwaar werk. In combinatie met de andere kaarten. Nou, waar staat hij voor? Als je deze trekt met de ruiter, dan kan het zijn echt dat je ruzie hebt of krijgt. Trek je deze met de zeis. Die heb ik toevallig. Even kijken hoor, de zeis, die had ik. Dus dan is het zo. Dan trek je deze samen. Dan is het een onzekerheid over een relatie of een seksuele onzekerheid over een relatie. De ooievaar. Als je deze trekt met de ooievaar, dan je bent je energie aan het versnipperen. Trek je deze met de hond, dan is het een boze tegendraadse vriendin. Of trek je deze kaart met de zon, dan is het een zeer sterk ego. Nou, dat was die alweer, de roede. Ik vind het fijn dat jullie weer hebben gekeken. En voor de rest een hele fijne dag. En tot de volgende keer weer.